Oom Niklas was natuurlijk een vreselijke gelovige man, een groot christen. Hij had een koppie naby zijn huis gehad. Dan vat hij voor zijn Bijbel, dan stap hij uit naar die koppie toe. En dan leest hij die Bijbel en dan ziet hij nou natuurlijk die gezichten er daar vandaan af. Oom Niklas was natuurlijk heeltemal een ongeletterde man. Hij kon niet geschreven hebben nie. Hij kon ook niet die naties, onderscheiden, die weer die volken zo aan nie. Dan moet hij maar altijd zijn dochter roepen. Dan moet hij nou maar vooral neerschrijven wat hij gezien heeft. En dan als hij nu praat van volken, dan heeft hij natuurlijk kleren gehad, je weet. Zoals bijvoorbeeld vaal was die boeren. Rooi was die Engelsen. Blauw was die Duitsers geweest. Witterigbeesten, heeft hij gezien, is die Amerikaners. Volgens nou daar, je weet, volgens die landkaarten. Want zoals ik zei, hij heeft niet die kaarten gekend. Dan moet zijn dochter maar die kaart daar zo brengt. Dan druk hij daar zo, dan zei daar in land, daar in land, daar in land. Nou witterigbeesten, nou baie slaags. En tegen u gezien, dus beesten wat nie kleren het nie. Dus die Amerikaners. Hulle is onbetrouwbaar. Je weet, ongeloofwaardig. Jy kon hulle nooit vertrouw het nie. Want kijk, ek het beeste gekend wat witterig beheert. Swarters, rooies, vales, geles, enzovoorts, blauwes, enzovoorts. Maar nou het hulle daar witterig beeste, partymal is hulle oren ook diezelfde kleer wat die leven. Maar nou alles, je weet die kleer eindelijk op die ribbetjes en verder het hulle die witterig en onder die pers en sovoorts, je weet. Dis nou die witterig beeste, hy het nie kleer nie. Je weet, dis eindelijk waarop dit neerkomt. Daarom wat ik zei, hulle is ongeloofwaardig. Als ik dat door daar die tijd gehad heb, je weet, oom Niklas het bijvoorbeeld voorspel. Laat hij zien, die rooibal, dat is nou Engeland. En die blauwbal, dat is nou Duitsland. Hulle springen aan elkaar en hulle beklei. Maar hulle beklei baie hard. Maar dan zien hij daar dat die blauwbal, ze zak in die modder weg. En dan breekt ze horens. En dan springen hij om, dan hardloop hij weg. En na tijd, dan zien hij, hulle komt weer bij elkaar. Maar dan is die blauwbal baie groter, zijn horens is langer en is baie sterker en vetter. En dan beklei hij net een rukkie, dan springt die rooibal om en hij hardloopt weg. Dan heeft hij gepraat van 5 blauwskepen. Dat is natuurlijk van Duitsland af. Wat de walvers bijland. Maar dan komt een man daar zo met een brief. En hij oorhandigt die brief aan een vrouw. Dan gaan die gezinnen tussen die boeren en die Duitsers helemaal veranderen van elkaar. Je weet, dan gaan hulle weer een goede vriendschap met elkaar hebben. Oom Niklas heeft ook gezegd, hij ziet een skraalvaal mannetje wat opstaat. En hij gaat nog die volk lui tot vrede toe.